Hoe vaak is het nou dat het zij is? Nou, in ieder geval altijd dat de zin schijnt. En ja, dat kan variëren van een paar minuten. Het zal nou ongeveer 4 minuten wezen. Maar ook zeer langs kan dit een goed jaloer horen. En dan is de zin op dit stuit nog een beetje flauw. Omdat het net zo hele mooi waar is. Maar als het dan heel helder waar is, dan is de intensiteit ik nog volle groter dan wat er nou is. Ja, dit is psychisch, is dit wel een omslag. En wetende dat dit natuurlijk iets is wat van je gevoel nooit weer voorbij gaat. Mijn naam is Sybren Visser en ik woon in Burgerhout. Al 18 jaar lang had Borman een windturbine. Deze staat op minder dan 300 meter van mijn huis en minder dan 200 meter van buurvrouw haar huis. Dus de rolverdeling hierin is als volgt. Borman had 18 jaar de lusten en wij hebben 18 jaar de lijst. Kwartlien had Borman met 5 collega's het opschalingscluster Sieswerd inzien. Het realiseren van 14 wienmoenen rucht voor onze ruut. Het wie een klap in ons gezicht, want wij hebben al jaren lijst van slagskeer, loertoerlijst en waardevermindering van onze wenningen. Daarbij, of anders moet ik zeggen, daarbovenop, had deze Borman ik nog een bouwvergunning aanvregen voor het vervangen van onze oerlijstmoenen. De aanmeting doet hetzelfde, maar het vermogen en het lood nemen beide ta. Wij nemen dat opschaling. Ik kan het maar op één manier zeggen. Deze gemeente Woensdredeal had dus destijds, en dat wie in 2004 voor de laatste keer, toen Borman opschaald had, in een strontzakje litten. Hoe zal de provincie hiertje optreden? En hokker stiepen kennen boorvrouw en ik van jem verwachten. Of laten jou, de provincie, deze omwenden? Ik wist het. De heer Attema, initiatief Sieswerd. Goeie achterleden van de Staten. Mijn naam is Jozef Attema. Ik ben boer en wienmolen-eigenaar op Hemert in Burgert en een van de initiatiefnemers van opschalingscluster Sieswerd. Als het voorstel van de Staten teruggaat, staan de molens bij ons voor de kust. Daarnaast is van opruiming van wienmolens op het land haast geen sprake. Mijn molen komt bijgelijks net in Tieselmar en de molens van Zoeterhoorn ook net. Hier begint Wienpark Sieswerd en dat rent dan tot een balse dag. En dan hebben ze hier een plan wat 10 tot 14 wienmolens situeert. En 160 meter hoog. Ja, wat binnen de consequenties als het park hier komt?
Nou, van mij persoonlijk ben ze net te oceaan. Ik bedoel, elke morgen zoals het wekker worden met loot. Met de wetenschap dat je gewoon 20 jaar lang ergens wennest. 20 jaar lang hypotheek betalen hebt. En een stukje financiële toekomst van je baan veilig proberen te stellen, dat is in ieder geval voort. Want ja, het klinkt misschien wat raar, maar het huis kunnen we wel opbranden. Want dat is niks meer waard. Jozef Atema. Hey Jozef, het is mijn Albert Pieter Klaus, Omroep Friesland. Hoi. Hoi, stoor ik? Nou, op zich net heel erg, maar Oké. ja. Hey, ik wilde je toch nog één keer vragen, worstel ik mooi werkje aan deze film? Nou, ik hou jij zijn dat ik dat net doe en daar beloof ik bij. Zo de meter op, dit is uw feestterrein. Helemaal niks voor. Rood, zie ik jou man of net? Nee, jou zit er onder mij. Er is ook gewoon duidelijk een dwarspalt in het dorp. Want deze man van het Dwarpsbelang, die binnen voor de Wiemoenenplan? Ja, die binnen initiatiefnemers van Wiemoenenpark Sieswerd. Ja. Ze hebben het net hand, hoe het is zomaar. Maar zij zeggen 430 en heel. Alleen nog maar op het land, dat gaat maar deze randvoorwaarden net slagen. Die 530 megawatt, dan kan je denken wat je wil. Dat is een afspraak die heeft de provincie met het Rijk gemaakt. Het was niet de vraag die bij ons lag. Bij ons was, hoe kan ik dat nou zodanig plaatsen, zoals de regiegroep zei, dat het eerlijk gebeurt. Dat de lusten en de lasten verdeeld zijn. Dat je zegt, nou, dat kan Friesland wordt ook misschien wat beter van hier en daar. Want ruime molens en noem maar op. En een deel van die molens, daar draaien hele dorpsverenigingen op. Hè. Daar moet je er simpel in zijn. Dit huisje heb ik gekocht in september 1993. En dit was een plek wat bij uitstek geschikt was om rustig te kunnen wennen, om zelf wat beestjes te kunnen houden. Dus dit was echt bij uitstek een plek waar ik wel heel graag wennen wil. En dat was ik wel grappig, want de makelaar die het me hielp om het huisje te kopen, die zei destijds, hij zei, het is wel mooi, in het bestemmingsplan staat dat je net heger gebouwd wordt, maar is 15 meter. Dus hij zei, toch hoeft nooit ergens bang voor te wezen dat je in een grote fabriek komt of wat dan ook maar. Want het bestemmingsplan zei, er moet net heger gebouwd worden. In 1996 Burman kwam op het schrandere idee om een windmolen te gaan bouwen. En hij was toen ik raadslid bij de FNP in de gemeente Woensdrechtdeel. En als raadslid, als volksvertegenwoordiger, vergat er alleen om zijn burger in te laten. Dus wij moesten destijds echt in de kranten lezen dat Burman een bouwvergunning aanvregen om een windmolen te gaan bouwen. Al 18 jaar lang zorgen de boerlier Sibere Visser en Lily Berger uit op de 40 meter hege moen van Harm Boerman. De Vestas V52 staat op 184 meter van de wenning van Berger en zo'n 300 meter van de wenning van Visser. Ze zeggen extreme oerleers te hebben, zoend de opschaling van de oude moenen in 2004. Er is een rechtszaak geweest, die hebben ze verlen. Nu komt al het oud zeer weer boppen, want Boerman had het hier 2 vergunningen aanvregen. Eén voor het nij te realiseren Wienpark Sieswerd, bestaande uit 14 megamoenens op 400 meter van de ruten van Visser en Berger. En de tweede voor het vervangen van de bestaande moenen door een zwiddere moenen.
oostenwind, dan draait hij ontzettend hard. En er staat die molen, die staan dan deze kant op. En dan gaan ze zo ontzettend snel. Je kunt hier niet zitten, binnen en buiten. En 's nachts slapen, je kunt niet slapen. Nee. Dat kabaal gaat maar door. Dan moet je kijken hoe het nu wat je nu ziet. Het is gewoon waar. Ik ben het enige huis waar die molen voor de huiskamerramen staat. Wie wil dit huis nog kopen? Ik moet toch aan die buurman vragen, zeg, jij bent nu verplicht om dit huis te kopen. Dit is toch zo asociaal. Ja, het is die windmolen. Daar kom je niet, je komt er niet overheen. Je wordt iedere keer mee geïrriteerd. Dat geluid is zo... Nee, het is zoiets asociaals. Dat kun je niet... je kunt het je niet voorstellen. Dan moet je hier eerst eens komen wonen. Dat meemaken. Kijk, hier zie je het al van 21 januari 2004. Windmolen in achtertuin, Splijt, Hemelter gemeenschap. In 2004 heb ik hier alles bij de gemeente, geachte voorzitter en leden van de raad, heb ik hier alles zoals het allemaal gegaan is. Het staat hier allemaal in. Toen heb ik nog gezegd, komen jullie eens kijken hier dan. Zo zijn ze allemaal komen kijken. En doet ze hier in de kamer zitten en naar buiten zeggen, toen zeggen ze eigenlijk pas het resultaat van hun werk. En toen weer er toch wel plaatsvervangende schuld. Maar moest er na de maaltijd. Want de vergunning weer verleend, de moenen die we al bouwt. En de gemeente Woensdorp zat die besting weer toch wel heel erg voor windenergie. Dus ja, meer als haar een verontschuldiging aanbieden en zeggen van nou dit weer toch wel erg. En zij hier het net moeten. Verder is het nooit komt. De vergunning weer een voldongen feit. Dus er weer toch net in meer dieter wat aan koe dwan als woe dwan. En dat het nou meer koe als meer woe wie, dat weet je net. Maar we zitten er mooi. En toch gebrek aan kennis ga je dan ook net verder. Misschien hier je wel verder geen kennen. Hier je steunhand, hier eens een keer steunhand van een goede jurist of wat dan ook. Maar iemand die wel beter thuis is in dit soort zaken. Die hier misschien nog wel wat dwang kennen. Maar ja, daar stingen wij. Met lege handen en geen kennis. De Loi, een goed voorstel van Friesland voor de Wien, dat in mijn heren het doel, dat in de buurt kwam van het doel. Maar wat aanpassings denk ik zelfs dat alles wel op het lang kunnen zoeken. Hoewel wij ook als opschalingscluster Sieswerd op volle weerstand stootsen, ben de likwijls ook een soort mensen die graag moois meedoen willen en ook een aandeel in spraak graag willen. Op deze manier van onderop kunnen dus een soort mensen meedoen en het zelfs een kans om er echt beter van te worden. In februari 2014 jouwt de provincie 3 maatschappelijke organisaties de opdracht om onder de naam Friesland van de Wien onderzoek te doen naar het draagvlak van wienparken op het Longen. Er wordt het 10-tallen plannen in zinnen, door ondernemers en boeren.
Opskalingscluster Sieswert is een van die plannen. Het protest in dit wienpark is heftig. 6 oktober 2014 komt Friesland van de Wien met haar een advies naar boeten. Dames en heren, de hoofdconclusie die wij bereikten als commissie van advies was: het kan. Als wij het goed uitrekenen, dan komen wij op ongeveer 350 megawatt is op land mogelijk. En op water, op het IJsselmeer, is ook nog een hele hoeveelheid mogelijk. En de provincie heeft dus een serie scenario's waar je het uit kan kiezen. Die zegt dat alles op water, dan haal je het niet. Of je doet een groot deel op land en daar zitten tussenvarianten mogelijk. Het is niet helemaal de onbevlekte ontvangenis als we over windenergie praten. Er staan 322 molens op dit moment. En die zijn er gedeeltelijk neergepleurd, om het zo maar eens te zeggen. En dat geeft op een hele hoop plaatsen een drastische verrommeling van het landschap. En eigenlijk is een van de belangrijkste onderdelen van dit hele plan, ik ga daar niet zo gek veel over zeggen verder, dat je in staat moet zijn, als je het goed doet, om een hele hoop van de bestaande windmolens te ruimen. En daardoor het landschap weer zijn kans te geven zich te herstellen. En daar zitten hele goede plannen bij. Minieme bijstelling zou je het kunnen halen. Ik zie daar bijvoorbeeld Iens. Daar vlakbij zit het opschalingscluster Sieswert. Die zit er letterlijk dichtbij. Sieswert zit bij Bolsward. Daar moet je niet te veel molens hebben. Dat is open land. Daar staan er heel veel overigens op dit moment. Je kan nergens kijken of ze molens zijn. Maar dan moeten ze een afstemming gaan maken tussen die twee plannen. Nou, en daar is niet veel voor nodig, maar een beetje verstand en een beetje zoek elkaar. Dan komen daar goede plannen uit. Die kan je nog op korte termijn van zeggen. Dat worden A-plannen. Die moet je uitvoeren. Maar wat voor gevoel gongs die in het ta? Een gevoel van hoop eigenlijk. Maar dat is er op dit stuit net meer. Een gevoel van hoop dat de commissie Winsemius is zo van het merendeel van deze plan ken gewoon net. Het laatste zoek is van net één plan ken en hou er maar mooi op. Maar dat dat geen realiteit is, begrijp ik zelf wel. Bij de wet is regelen wat ridderlijker wijze als oerlest jongen worden kan en wat net. Zo is bepaald dat de loodsoorlest van een wienmoene gemiddeld nachts net loeder wezen mooi als 41 decibel. Verslagskaart geldt dat 2 minuten gemiddeld duis als acceptabel jongen wordt. Maar zie je dat wel, Cindy? Stel je net zo op? In het begin, toen de eerste molen er stond, toen vonden mensen wel dat je blij moest wezen dat er een alternatief voor energie, wie wienenergie. Steeds meer mensen komen er nou inmiddels gelukkig achter dat het net om het leveren van een heel iets beetje energie gaat, maar dat het zuiver om het verzinnen van heel soort geld gaat. Dit is natuurlijk net alleen nou, dit is natuurlijk ook zien in je wijze. 18 jaar. Hij van de gemeente maar er zolang dat de kans op slag schieten is, maar er net draaien. En dit is iets wat net van de eerste keer ontipt wordt. Maar ja, dan is de zender moet bijgesteld worden of er is altijd wel een smoes. Hoeveel dagen in het jaar is dit? Nou, maximaal 100 dagen ongeveer. Hij stelt Jozef wel eens vrij werden wat er net aan de regels houdt. Ik heb het zien ooit wel eens vregen. Maar Jozef net? Nee, ik heb het Jozef zelf nog nooit vregen. Hoezo net? Dat is een hele goede vraag. Zullen we het dan wel weten?
Ja, natuurlijk weet ik het. Ja, natuurlijk weet ik het. Ik bedoel, hij hoeft immers maar één keer naar boeten te zien en dan zit het precies weer dat er deel slaagt. Maar ja, de wet zei ik alles, 2 minuten per dag is acceptabel. Gemiddeld. Ja. Door een nationale subsidie is het voor Gwammoen-eigenaars lucratief om haar turbine te vervangen voor een nieuwe. Boorman wil dat ik. De nieuwe moene wordt 50 kilowatt zwitter, maar het dezelfde aanmerking als de oude. De angst van meer loodsoorlast is grut bij Visser en Berger. Om hier aandacht voor te vregen, had ze wethouder Akkerman uitnodigen om de situatie ter plekke te bezien en had te vregen als ze hier wat in dwang kan. Dag mevrouw Akkerman. Goedemiddag. Dag. Hallo. Nou, nu ziet u in de werkelijkheid, hè, hoe hier de situatie is. Ja. Het is 185 meter. En het draait dag en nacht. Ja. Het lawaai. En maar ja, het gedraai ervoor. En daardoor heb ik dus mijn huiskamer moeten verbouwen. Ja, heeft u verteld. Jammer Ja. dat het nu zo waait, anders hadden we dat ook meteen even kunnen ervaren, hè? Hoe je dat dan hoort. Ja. En hoe heeft u de kamer verbouwd? Dit was mijn woonkamer, ja. Ja. En om dat in mijn hoofd wat rustig te krijgen, toen, nou dit waren 2 kamers en daar waren ramen. En dan hebben ze dus dit helemaal weggehaald, hier beneden en die muren en boven en alles. En dan hebben ze hier nog dat 1 kamer van gemaakt. Dat ik denk, hier kan ik heel rustig zitten. En u had daar ramen en die heeft u weggehaald om dat zich te ontnemen? Ja. Ja, dat is wel zuur. Ja. Ja, maar dat heeft heel wat gekost. Ja. Wat vindt u als u dit ziet? Ik zeg het altijd, het zijn geen mooie dingen om te zien. Dus je hebt er altijd last van in die zin. En de een die plukte de vruchten van en de ander heeft er last van. En dat is ontzettend ja, maar dit is zo asociaal dat je buren dit gaat aandoen. Er is geen enkele boer die een molen voor zijn huiskamerraam heeft neergezet. Voor zijn eigen bedoelt u? Ja. Ja, en dan heb je er zelf ook nog profijt van. Dus dan ervaar je het ook anders natuurlijk. Hè? Dat is bij u het dubbele. Mijn beroep. Ik heb vroeger op de academie gezeten in mijn jeugd. Hè. Dus ik ben beroepskunstenaar. Dus hier met die molen en die slagschaduw hier bovenop. Ja. En dan, als dat hier gaat, dat is ook vreselijk, ja. Ja. En u heeft het dag in, dag uit, elke minuut dat u daar af herinnerd wordt, mee geconfronteerd wordt. Voor Ja. En ook het lawaai, hè. Dus zelfs midden in de nacht, s'avonds, 11 uur, 12 uur, je zit naar de televisie te kijken, je hoort hem weliswaar niet, maar toch lukt het hem om je aandacht te trekken. Want hij beweegt en er is licht daar. Ja. Maar wat hier aan de hand is, samen met nog 10 kwesties in onze gemeente en nog meerdere kwesties in heel Friesland, is dat die opschaling, inderdaad meer megawatts, maar wel binnen bepaalde hoogtes, dat mag volgens het bestemmingsplan. Nou zou je als gemeente, of in dit geval als provincie, omdat hij nu de bevoegdheid heeft, zou je kunnen zeggen, wij willen hem dat recht weer ontnemen. Maar hij heeft dat recht in het verleden wel gekregen. Dus je benadeelt hem daar fors mee en dat moet je dan ook fors compenseren. En dit is dan 1 situatie. Telt u daar alle situaties bij op? Dat is wel haast niet te doen. En dat is ook niet zomaar gebeurd, want dan moet je ook goed uitleggen waarom je hem dat recht ontneemt. Want meneer wordt ook beschermd, hè? Maar ja, dat neemt niet weg dat de buurman over onze rug natuurlijk gewoon geld verdient. Ik heb daar geen oordeel over, want Nee. als dit zijn enige mogelijkheid was om zo'n molen te exploiteren, dan is het zo goed recht. Maar feit is wel dat u dan de lasten ervan heeft, zeg maar. En hoe kunnen we daar met z'n allen zo goed mogelijk mee omgaan? Is daar wel eens over gesproken? Dat u kan deelnemen in die molen, participeren of een compensatie krijgt? Of Nou, ik zeg, doe mij eens gratis stroom. Hè? Dan heb ik in ieder geval iets. Dat was niet aan de orde. Dus er was niet iets aan de orde.
Zo doen? Ja. Mooi. Nou, hartelijk dank voor het zicht, Ja. voor het bezoek. Tot ziens. We houden contact. Ja. De provincie liet nevens mij dus ik een boppenslag lezen. Het kost het Jim als provincie neert, de oude molens worden opbrommen, de omjouwing het net meer leisten, de stenen om zo'n molens, en de economie van Friesland krijgt een enorme impuls. Daarmee wil ik even afsluiten mijn standpunten bij Friesland, waar opschalingscluster Sieswerd altijd verstaan het, door het in de streek, vaderstreek en moederstreek. Dat is wel een beetje de hamvraag van Jood. Waar moeten die wiemoen komen te staan? En als ik nou alles zou zeggen en alle partijen een beetje beluisteren, dan valt er Jood geen besluit. Het is op dit tijd haast onmogelijk om meerderheden te vinden voor plakken. Dus dat die wiemoen een plak krijgen moeten. Het giet Jood ergens oer. Als de oude mannen mij één ding geleerd hebben, dan is het dat eigenlijk haast alle wienmoederplannen op verzet rekken je kennen. Het CDA heeft je verteld, wij gaan voor een wienpark bij de Oudsterdiek in een lijnopstelling. Want als je ze in het wetter plaatsen, dan staan ze volgens mij net meer op de Oudsterdiek. Dit is echt niet uitlegbaar aan niemand. Hier in deze zaal niet, aan het publiek niet, aan Den Haag niet, aan uw eigen college niet, aan niemand. Elke windmolen in Nederland moet toch ook voldoen aan die schaduweisen? Ja, er staat een sensortje op. Maar ja, als je dat uitzet, dan functioneert het even niet. De buurman zegt alleen maar ik voldoe aan de wet. Maar je kan van je buren er best wel wat natuurlijk over hebben. Dat je daar zegt van oké joh, we zetten de zon weer in de tussen. Zo'n markies weet ik wat. Dat drukt de winst. Ja, een paar honderd. Ik heb in mijn eerste termijn ook al aangegeven. Nou, een aantal details van die besluitvorming die is nog niet helder genoeg. Daar is er nog niet een meerderheid voor. Wat hier aan de orde is een richtinggevend besluit. Diverse sprekers die hebben gehoord zijn dat het hele Wienmoenen-debat twarspeeld gebracht had. Je hebt voor- en tegenstanders. Dit is toch net een goed signaal richting de Friese bevolking. Die hier er jood op rekenen dat er helderheid komt zo. Ik bied eigenlijk mijn excuses aan de publieke tribune. Sorry dat we niet tot een goed besluit kunnen komen. Maar het is nu helemaal zo. En ik zou niet weten wat ik ermee moest. En niemand weet het volgens mij. Ik dank u wel. Dank u zeer. Dan komen we bij het finale besluit, dames en heren. De stemming is geopend. Ja, de stemming is gesloten. Er zijn 43 stemmen uitgebracht. 23 voor en 20 tegen. Het is aanvaard. Dames en heren, daarmee komen we aan het eind van deze laatste vergadering van PS van 2014. Dank voor uw uithoudingsvermogen. Zeer bedankt. De vergadering is gesloten. Ik zeg, de ontgoocheling is compleet. Ze hebben maar een meerderheid van stemmen aangenomen om het besluit over windenergie uit te stellen. Dat betekent dat in feite, als de wind draait, nog steeds de moon op land komen kennen. Men heeft op dit stuit wel stemt voor een meerderheid, tenminste zoals het lijkt, wel interesseerd te wezen van wie moet niet Islamar. Maar het besluit om te zeggen van we gaan ze in het Islamar zetten of we gaan ze op land zetten, dat besluit is net genomen. Dus alles kent.